okay? Yeah. Are you sure everything's gonna be alright? Don't worry. I should do it. Passport. Nee, maar we hebben wel de auto teruggevonden. Ik weet niet waar ze is. Je bent de enige die iets zou kunnen weten, dus ik hoopte alleen maar dat... Denk je... Als ik iets zou weten, waarom zou ik je dat dan niet vertellen? Hij moet in paniek geraakt zijn over iets. Maar wie heeft hem dan vermoord? Wie is er nou meer in paniek? Kan je niks met die auto? We gaan ervan uit dat Adrienne de dagteller op nul heeft kunnen zetten. En die staat op 70. Ze moet ongeveer 35 kilometer in de buurt van Amsterdam zitten. Kan je daar wat mee? Zegt je dat iets? Ik wou dat ik je kon helpen. Ik ook. Blijf je hier? Tot ik weet wie Fitty vermoord heeft. Zo gauw ik het weet, dan bel ik je op. Mevrouw Roosevelt, uw paspoort. Het was een goede beslissing. En daar blijf ik bij. We konden toch niet weten dat Fitty dat van plan was? Maar weet jij wat die idioot precies gedaan heeft? Misschien heeft hij ondertussen alles al aan die officier verteld? Ze is nog niet teruggevonden. Zou Fitty alles alleen hebben gedaan? Ja, met wie nog meer dan? Wij wisten het niet eens. Lisa Thompson? Bel jij, Garon? Als je opsluit, dan vindt nooit meer iemand je terug. Nooit. Met mij. Ik weet waar ze is. Waar, Lisa? Waar is ze? IJmuiden. Ongeveer 200 meter van de parkeerplaats. Achter de duin is een bunker. Ik ga er nu naartoe. Doe in godsnaam geen gekke dingen. Ik doe geen gekke dingen. Ja, ik wacht op je. Goed.
Kinky. Lisa weet misschien waar Adrien is. Stuur iedereen naar Rijnmuiden. Onderweg bel ik wel waar iedereen naartoe moet. Dan moet ik Jesse en Josien wakker maken. Nee, wacht er nog maar even mee. Dat je hier zou Thank you.
Ik wil hier weg. We moeten hier weg. Kom. Stoel maar, mevrouw Riedink. Ik heb het wel eens Dat weet ik niet, ze zijn al bezig. Ik was zo bang. Als zij er niet geweest was dan. Gaat het? En wat schaafwondjes, wat schammetjes. Maar ik heb een tetanusprik gehad. Adriana, was Fitty alleen? Of was er nog iemand anders bij? Ja, hij was alleen, maar hij zei iets over Koops. Zit Koops hierachter? Nee, maar hij zei alleen iets over Koops en over hogere belangen die in gevaar kwamen. Nog hogere belangen dan Koops? Dan zou Bilderdijk dan toch gelijk gehad hebben met Aerts. Ik zou niemand anders weten. Vleugel? Oh, sorry, ja, dat kan jij niet weten. Vleugel heeft gebeld. Ook voor jou, hij was nogal gejaagd. Is niks voor hem? Hij wil jullie per se spreken, iets wat jullie allebei aangaat. Oh, dat gaat hierover. Je moet met hem praten, zo snel mogelijk, vannacht nog als het kan. Adriana, ga naar huis. Nee. Ben en Harry gaan met je mee. Hij wist misschien van de ontvoering. Fitty is toch niet voor niets vermoord? Kijk, ik ga met je mee, want je moet niet alleen gaan. Adriana, alsjeblieft. Ga naar huis. Neem je kinderen mee. Probeer wat te slapen, alsjeblieft. Meneer Tasma. Mevrouw Roosevelt is net naar haar kamer. Als u wilt, kunt u er even naartoe. Roosevelt? Nee, u bedoelt Lisa. Lisa Thompson. Lisa Thompson? Ja? Nee hoor, ze heet Jeanette Roosevelt. Tenminste, dat staat in haar paspoort. Paspoort? Ja, die had ze bij zich. Als u wilt, kunt u haar even zien. Ja. Hoe is het met haar? Het valt gelukkig erg mee. De kogel is er doorheen gegaan en ze hebben van binnen wat dichtgemaakt, geloof ik. Ik overleef het wel. Wie is Lisa Thompson? Of Jeanette Roosevelt? Het paspoort.
Heb je die naam voor Fitty verzonnen of voor mij? Lisa is verzonnen voor Fitty. En Janet is verzonnen voor degene die Fitty vermoord heeft. Ik heet geen Lisa. Ik heet ook geen Janet. Ik ben Susan Harris. Ik ben op mijn 4e geëmigreerd naar Amerika. En vanaf mijn 22e werk ik voor de DEA. De DEA? Waar ik nog steeds voor werk. Als undercover. Maar waarom heb je me dat niet eerder gezegd? Ik wou dat het had gekund. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Eerste? Nee. Ik was de eerste. Heb je wel geslapen? Nee. Het AT heeft alles overgenomen. Heb jij wel geslapen? Nee. Kon je niet slapen? Ja, ik kan je natuurlijk niet zeggen wat je wel of niet vertellen moet over wat er gebeurd is. Dat moet je zelf uitmaken. Ik kan dat niet, Ben. Hoe kan Lobit? Lobit heeft zijn keus gemaakt. Heeft er lang en goed over na kunnen denken. Ik weet gewoon niet wat ik moet doen. Als Lobit zijn leven had kunnen geven om Judy te redden, had hij dat gedaan. En nou doet hij dit voor jou. Snap je dat? President aan de deur. Het moet een bekende zijn. Iedereen die door de tuin komt, die wordt gecontroleerd. Ik kijk wel. Jij bent veilig. Kijk maar. Zie je wel? Het is Bilderdijk maar. Bedankt voor de introductie. Je kunt je niet voorstellen hoe opgelucht ik was vannacht. Anders ik wel. Mooi. Heb je een beetje kunnen slapen? Ik ben weer bij mijn kinderen. Als ik iets voor je kan doen, wat dan ook. Nee, ik merk alleen dat ik steeds kwader word. Dat is een gezonde reactie. Ik hoorde dat Fitty jou dingen heeft verteld. Of wil je daar nog niet over praten? Fitty had het over hogere belangen die zouden spelen. Als Fitty praat over hogere belangen, dan heeft hij het niet over koops, dan heeft hij het over politiek. En ik heb altijd een vreemd gevoel bij Aerts gehad. Dat weet ik. Je laat hem in de gaten houden. Ja, ik heb Ruud geadviseerd, niet officieel natuurlijk, om de gangen van Aerts een beetje na te gaan. Ja, rustig aan, niet op de methode Talsma natuurlijk. En als ik jou was, zou ik me daar voorlopig maar even buiten houden. Ja, dat doe ik niet. Mijn kinderen zijn bedreigd, gegijzeld. Ik ben zelf ontvoerd. Waar heb je dit nou over? Adrienne, ik zei dat voor jou. Ik bedoel daar niks mee. Behandel me dan niet alsof ik een kind ben. Als jij dit wil stoppen op jouw manier, dan moet je dat doen. Ik sta achter je. Ik sta achter jou en de unit. Wat je ook doet. Maar wat kunnen we doen? Met Aerts praten. Praten kan altijd, maar we hebben niks tegen hem. Of Vleugel. Wat weet je van Vleugel? Vleugel heeft niet alleen jou gebeld, maar ook mij en Ruard. Adrienne, denk je wel een beetje om jezelf? Wat doe jij hier? Je hoort thuis te zitten. Nee, thuis word ik gek. Ik wil weten wat Vleugel te vertellen heeft. Ik laat Koops en de rest er niet zomaar mee wegkomen, hoor. En Jessie en Josien dan? Nou,
die begrijpen het. Ik word echt gek thuis. Ik ga de hele tijd zitten nadenken en dan ben ik weer terug in die bunker. Waarom ga je er niet een poosje tussenuit? Laat de unit het verder doen. Ik kan dit voor mezelf stoppen op twee manieren. Of ik stop ermee, of ik stop Phoenix. Maar ik laat me niet chanteren. Nooit. Vleugel dan maar. Dag mevrouw. Ik ben Adrienne Rieding, officier van justitie. En ik wilde graag uw man spreken. Maar u was toch weg? Ontvoerd. Mijn man maakte zich ernstig zorgen om u. Nou, ik ben blij voor u dat dat zo goed afgelopen is. Ik zal u even voor. Heren. Goedemorgen. Paul. Goedemorgen. Mijn collega Hofland. We hebben een afspraak met de heer Torop. De eerste. Wilt u koffie? Nee, bedankt. Wij willen eigenlijk gelijk beginnen. Ik zal hem roepen. Ze zitten binnen. Meneer Tansma, mevrouw Rieding. Ik ben blij dat u weer in goede gezondheid terug bent. Dank u. Wat kan ik voor u doen? Ik denk eerder dat wij iets voor u kunnen doen. U heeft ons gebeld. U wilde ons iets vertellen, meneer Vleugel. Iets belangrijks? Is dat de reden waarom u hier bent? Weet u een andere reden? Meneer Vleugel, als u ons iets wilt vertellen, dan raad ik u aan om dat nu te doen. Wat ik u ga vertellen is vertrouwelijk. Zo vertrouwelijk dat er maar 3 mensen van af weten. Weet u zeker dat u dit wilt horen? Als ik het u vertel, dan bent u... Medeplichtig? Op de hoogte. Dan bent u op de hoogte. En? Is dat erg? Nee, maar dan weet u overal van en dan komt u nooit meer vanaf. Waar gaat het over? Superprocureur-generaal Aerts, topambtenaar van de DUS en ik hebben een afspraak gemaakt. Enige tijd geleden na de IAT-affaire. Vanuit het besef dat de drugsproblematiek onoplosbaar was, kwamen we tot de conclusie dat we de handel in verdovende middelen weliswaar niet kunnen uitbannen, maar wel beheersbaar konden krijgen. En daarvoor zochten wij contact met het grootste drugssyndicaat in Nederland. Phoenix. Zo kent u ze, ja. Ik ken ze als Jacques Koops, Irina Breitner en Jeremy Cornwall. De afspraak was dat hen de beperkte, gecontroleerde invoer van harddrugs toe werd gestaan, op voorwaarde dat wij informatie kregen. Deze informatie was simpelweg waar en wanneer voeren de overige organisaties hun verdovende middelen in. Jullie gaven toestemming aan criminelen voor drugsimport. Als we 1 ding van de IAT-affaire geleerd hebben, dan is het dit wel. Zonder vuile handen heb je niks, weet je niks en krijg je niks. Phoenix tipte CID Meerlanden. En van daaruit gingen die tips naar andere korpsen. Dat klopt. Jullie hebben deals gemaakt met moordenaars. Dat wisten wij toch ook niet van tevoren. Later bleek dat we ze niet onder controle hadden. En u bent er niet mee gestopt toen dat zo bleek te zijn? Nee. Dat konden ze niet meer. We werden gechanteerd. We zaten klem. De deal die we gemaakt hebben, die hebben ze op band staan. Waar is die band? Weet ik veel, maar hij bestaat en dat is genoeg. U moet me geloven, we waren niet op de hoogte van uw ontvoering. Hoe kan ik dat nou geloven? Daarom wilde ik u bellen, waarschuwen. Ik denk dat het heel verstandig is, meneer Vleugel, dat u het ons heeft verteld. De vraag is alleen, wat gaat u hiermee doen? Dat weet ik nog niet. Dan zal ik u meteen uit de droom helpen. U kunt hier niks mee. U bent de laatste die we verhoren, meneer Torop. Verhoren? Van wie we een verklaring opnemen. Als getuige, meer niet. Oh. Het is niet niks wat er is gebeurd. Nee.
Heb ik begrepen. Begrepen? Je hebt het toch gezien? Ja. Min of meer. Hoe bedoel je dat? Ik weet het niet meer. Ik weet niet meer wat ik heb gezien. Op die manier. Wat een toeval. Je weet niets meer. Allemaal zwart. Ja. Nee. Sorry. Dit is toch de kamer waar het gebeurde? Waar is dat van Dalen? Dat weet je toch nog wel? Misschien op de plek waar jij nu zit. Weet je dat niet meer? Ja. Nou, ik geloof het wel. Ik weet het wel zeker. Net zo zeker als Van Dalen toen hij dat verklaarde. En Van Dalen verklaarde ook dat hij werd bedreigd door een snotneus met een revolver. En Van Dalen is dan wel een enorme schoft. Maar waarom zou hij daarom liegen? Dat weet je zeker ook niet meer. Nee. Judy Zeeman was toch jouw vriendin? Het is allemaal wel heel tragisch wat er gebeurd is. Ik kan me voorstellen dat jij Van Dalen dood wenst. Ik ook. Is het zo niet genoeg, heren? Hij zegt dat hij niet meer weet. We hebben een verklaring tegen een verklaring. Van Dalen tegenover Lobit. Dan waarom zou Van Dalen liegen? Waarom zou Lobit liegen? En trouwens, of Kinky nou ontslagen wordt of Lobit? Ja, kunnen jullie dat wel schelen? Misschien dat het jullie dit keer lukt. Stom maar omdat we geen bewijs hebben, maar een volgende keer komen jullie er niet mee weg. Ik wil Aarts ermee confronteren. Als je die videoband nou had. Nou, die vinden we niet. Maar als die al opduikt, dan is dat op het moment dat het Phoenix uitkomt. Vergeet die band dan maar. De kans dat Vleugel gaat getuigen is 0,0. Je hebt gezegd dat je achter me staat. Maar dat is ook zo. Alleen sta ik wel achter je met lege handen. Dat is ons probleem. En als je met Aarts gaat praten, weet je dan wel wat je overhoop haalt? Nog los van het feit of ik achter je sta of niet. Als we niets doen, dan geven we ze een vrijbrief. Is Vleugel nou maar wel getuigen? Waarom laten we dat niet in het midden? Laat Aarts maar denken dat Vleugel gaat getuigen. Of Van der Dussen. En misschien houdt Aarts de eer aan zichzelf. En dan is alles opgelost. Dan zou ik me niet op rekenen. Bedankt. Ben je gek? Jij had hetzelfde gedaan. Het was genoeg zo. Nog even. Het is goed gegaan, oké? Niet verder over nadenken. Het is voorbij. Zorg dat je die klootzakken te pakken krijgt die nog over zijn. Ja? Meneer Aarts, wij hadden een afspraak. Laat ons maar even. Ik wist niet dat jij ook mee zou komen, mijn vriend. Laat me allereerst zeggen dat ik bijzonder verheugd ben over uw veilige terugkeer. Dat betwijfel ik. Wat zegt u? U heeft me best gehoord. U had mij liever niet teruggezien, omdat u bang was voor wat Fitty mij verteld kon hebben. Wie zegt u? Fitty? Advocaat Fitty. Rechterhand van je vriend Koops, weet je wel? Ik ken Koops, ja. Het spijt me werkelijk, maar ik ben toch echt bang dat de hele situatie u behoorlijk heeft aangegrepen. U praat in raadsels. Wat is hier aan de hand, mijn vriend? Ik denk, meneer de procureur, dat mevrouw Rieding u alles kan toelichten. Ik heb het over een deal. Tussen u, de heer Van der Dussen, hoofdcommissaris Vleugel en de kopstukken van Phoenix. U gaf Phoenix toestemming om drugs in te voeren. In ruil voor informatie over andere transporten. Die vervolgens werden onderschept. Werkelijk. Met welk doel? De drugsimport beheersbaar houden. Wat een prachtige theorie. Moet u eerlijk zeggen, ik wou dat het zo was. En dat ik het zelf bedacht had. Briljant in al zijn eenvoud, werkelijk. Geen verliezers, alleen maar winnaars. We hebben met Vleugel gesproken en die heeft ons alles verteld. Meent u dat nou? Dat meen ik.
Ik bluf nooit. Ik ook niet. Wanneer heb jij van de dus het laatst gesproken? Van de ene kant vind ik het spijtig wat ik nu moet doen. Ik heb bewondering voor u beiden. Doorzettingsvermogen is een mooie eigenschap. Alleen een nog betere eigenschap is om te weten wanneer je moet stoppen. U moet stoppen. Nooit. Er is te veel gebeurd. Wat denkt u dat de politieke consequenties zijn als dit bekend wordt? Is geen excuus voor uw daden, meneer Aarts. Ik had gehoopt dat dit in het redelijke geregeld had kunnen worden. Maar nu dat niet het geval lijkt, als ik u niet kan overtuigen, er zijn mensen die dat wel kunnen. Wat bedoel je daarmee? Ik leef met u mee, mevrouw Hiddink, begrijp dat goed. Maar er zijn soms situaties die je moet accepteren. Hoe moeilijk dat ook is. En accepteert u het als ik u zeg dat het voor u is afgelopen? Die discussie ga ik niet voeren. Niet nu en niet hier. Ik heb lang nagedacht over deze jeugdzonde, zullen we maar zeggen. En ik ben tot de conclusie gekomen dat uw staat van dienst er inmiddels wel tegenop weegt. Hier is het laatste woord nog niet over gezegd. Winfried, waarom heb je ze niet wat beter in de hand? De mensen doen hun werk en ik ook. Ze zeiden onrust met hun wilde geruchten en verhalen. En ik kreeg de indruk dat jij ook hard je best doet. Je bent toch niet bang voor die onrust? Ik moet zeggen dat me dit van je tegenvalt. Denk je echt dat je hiermee wegkomt, Jo? Dat denk ik niet, dat weet ik zeker. Ik zat nog even na te denken. Over Aarts. Hoe komt het dat hij zo zeker van zijn zaak is? Dat hij waarschijnlijk nog een troef achter de hand heeft. Ik zou me een stuk prettiger voelen als ik wist welke. Dat merken we snel genoeg. Als we nu tenminste doordrukken. Ik weet van het dossier. Hoe weet je dat? Van Bilderdijk. Ik vond het beter dat ik het ook wist. Hij bedoelde het goed. Huard, het lijkt me beter om dit nu achter je te laten. Zet er een streep onder. Roberto, een telefoontje uit het ziekenhuis. Rebecca heeft om je gevraagd. Of je gelijk moet komen, ze is aan bevallen. Dat is wat ik weet en wat ik je kan vertellen. Het is over. En dat kan zomaar. Je hebt geen controle meer, zaak. Wees blij dat je er zo vanaf komt. Oh. Ik moet nog blij zijn ook. Je krijgt de kans om je fatsoenlijk terug te trekken. Onzichtbaar. Dat is meer dan vele anderen gehad hebben. Dus ieder gaat zijns weegs. Ieder voor zich, God voor ons allen. Zoiets, ja. Wij zien elkaar niet meer. Probeer eens soms op een makkelijke manier onder onze afspraken uit te komen. Doe met de informatie wat je wilt. Ik geef je alleen een goede raad. Ja. En een die jou niet slecht uitkomt. Vleugel heeft gepraat, zei je. En waar is Van der Dussen? Ik heb geen idee. Daar probeer ik zelf ook achter te komen. Ik snap het. Het ga je goed, Jo.
We hebben toch prettig zaken gedaan. Wat doen die Laura en Hardy hier bij jou voor de deur? Dat is bewaking. Dan slaap ik iets rustiger. Je hoeft niet bang te zijn voor wraakacties van Phoenix. En waarom niet? Het onderzoek zit muurvast. Dus ik ben niet de enige die bang is. Heb jij Fitty ooit horen praten over een videoband? Videoband? Nee, niet dat ik weet. Hoe lang ben je al undercover bij hem? Vanaf het moment dat ze aan uranium begonnen te denken. En de Nederlandse overheid wist van niets? Toen jullie dat nodig hadden, hebben wij ingegrepen. Kreeg jij geen steun van de CIA? Met dat kernkoppentransport op zee? Kwam dat door jou? Ja, ze hadden jou nooit geloofd. Ja. Later, alsjeblieft. Een zoon. We hebben een zoon. Ik heb een zoon. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Echt een prachtkind. Dat kan je. Hij is vader geworden. Nee, maar Roberto, jongen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Hoe is het gegaan? Ach, wel goed, geloof ik. Het is in ieder geval een prachtkind. Mooi. Lijkt in elk geval niet op zijn vader. Wat is er? Het is hoog bezoek voor je. Maar ze kijken niet blij. Max. En dan ging gewoon in één keer. Goedemiddag. Talsma. Jullie zijn niet al te vrolijk, geloof ik. Wat is er? Ik weet van niks. Ik werd net gebeld of ik kon komen. Zal ik? Ja, ga je gaan. Dit kwam per koerier uit Den Haag, gevolgd door een telefoontje van de minister. Een persoonlijke brief met de opdracht om het onderzoek te stoppen. Wat? Dit kan niet. Het kan wel. Ik ben ook gebeld. Ze zijn gek. Ik zou niet weten wat ik kan doen. Het spijt mij ook. Je weet dat ik jullie altijd steun. Ook met jullie soms dwaze ideeën. Maar ik ben bang dat onze handen gebonden zijn. En voor wat het waard is, Vleugel en Aard zullen worden aangepakt vanuit Den Haag. Koops, Breitner en Cornwall. Weet je nog niet eens wie dat is? Ik wou dat het anders was. Maar Moldek en ik hebben alle invalshoeken besproken. En er is maar één mogelijkheid. We moeten ons erbij neerleggen. Wij zouden ook graag anders willen. Maar is er dan helemaal niemand die hier iets aan kan doen? Ze hebben de regering in de houtgreep. Maar dat geldt dan voor ons ook. Als wij de regering kunnen vastzetten, dan kunnen we doorgaan met ons onderzoek. Ik vind het prachtig, maar we hebben geen bewijzen om de regering onder druk te zetten. Jawel. Wel als we die videoband hebben waar die hele deal op staat. En nu die gegevens uit Engeland? En die Cornwall? Goed. Dit zijn... Shit. Wat? Er is niets meer. Ze hebben alles verkocht. Die Koops en Cornwall en zo, ze zijn alles aan het afstoten. Ze hebben niets meer op mijn naam staan. Het gebeurt terwijl ik ermee bezig ben. Dat hebben we dan in ieder geval bereikt. Ze zijn bang. Hoezo bang? Wij mogen toch niks doen? Misschien weten Koops en Breitner niet dat we moeten stoppen. Weet alleen Aarts en Vleugel het. Dat zou natuurlijk mooi zijn. Mevrouw Rieding. Zo zien we elkaar weer. Tijd geleden. Gaat u dit nou allemaal verkopen? Ik zou niet weten waarom. U bent toch alles aan het wegwerken? U en Irina Breitner? Wat bedoelt u?
We weten waar u mee bezig bent. Medigen, Clairville BV, Continental Consultants. Wat is er aan de hand, meneer Koops? Komen we te dichtbij? Stel dat ze u hebben laten vallen als een baksteen. Kunt u misschien toch beter met ons gaan praten? Over Jeremy Cornwell? Over de deal? Ik zou niet weten wat u bedoelt. U zou kunnen proberen om te vluchten, alleen u komt niet zo ver. Mevrouw Reading, waarom maakt u er zo'n persoonlijke strijd van? Al uw beslissingen zijn zakelijk geweest, ja. Nooit persoonlijk. Wat u daar anderen mee aandoet of de gevolgen, dat interesseert u niet. Zoals u dat zegt, is bijna een compliment. Maar zo is het niet bedoeld. Ik zal u ook iets geven om over na te denken. U heeft meer kwaad dan goed gedaan. Kom, we gaan. Nee. Nee, dit wil ik nou wel eens horen. Meent u dat nou werkelijk? Is dit nou uw excuus voor wat u allemaal heeft gedaan? Geef mij een antwoord op één vraag. En daarmee zal ik uw vraag beantwoorden. Voordat de unit er zich mee ging bemoeien. Wie werd er slechter van de deal die wij met de overheid gesloten hadden? Niemand toch? Het was een afspraak met enkel voordelen voor alle partijen. Wat denkt u? Heb ik haar overtuigd? U hebt geprobeerd haar te vermoorden. Haar kinderen zijn bedreigd. En dan zegt u dat het haar eigen schuld is? Had ik het wat subtieler moeten zeggen? Soms win je, soms verlies je. Dat weet zij ook. U denkt dat u gewonnen heeft. Meneer Talsma, als ik verlies, zal ik de eerste zijn die dat meteen toegeeft. Helaas voor u is dat nu niet het geval. Is uw moeder er niet? Ja hoor. Had ik toch beloofd? Ik wist het. Ik zei het, hè? Ik was zo bang dat je er niet zou zijn. Wat ik beloofde, doe ik. Mam, je belooft wel vaker wat. Ik laat jullie niet meer in de steek, dat is voorbij. Yes, zij kon er toch ook niks aan doen? Dat weet ik ook wel. Mag toch wel bang zijn? Geloof je me als ik jou zeg dat het niet meer hoeft? Waarom zei zij je dan nog? Begrijp ik eigenlijk ook niet. Nee, dat lijkt me ook niet meer nodig. Hé, hey, meisje. Lisa van kamer 35, is die verhuisd? Lisa? Lisa Thompson. Lisa Thompson ken ik niet, sorry. Ah, nee, natuurlijk niet. Janet Roosevelt. Die ook niet. Maar Susan Harris dan? Ook geen Susan Harris. Ja, maar ik ben een paar keer bij haar geweest. Ik kan u echt niet helpen. Voor zover ik weet heeft daar helemaal niemand gelegen. Welkom bij BNW, bij een eerste van drie afleveringen over de mensen achter de politici. Want het zijn niet de politici die het voor het zeggen hebben in Den Haag. Want ze moeten elk vier jaar maar weer opnieuw gekozen worden. Nee, het zijn de mensen daarachter. De topambtenaren, de topadviseurs. En een van hen is, hoewel hij dat zelf niet graag zal toegeven, Jo Aarts, voormalig hoogleraar bestuursrecht en nu voorzitter van het college der PG's. Een soort super-PG. Meneer Aarts, hartelijk welkom. Zo'n eurotop, dat is niet niks. Heeft u daar nog zaken kunnen doen?
Ach, zo'n top aan zich is natuurlijk op zich een formaliteit. De echte zaken waren inmiddels al beklonken. Behalve dan die drugskwestie. Want er viel met Frankrijk toch nog wel het nodige aan noten te kraken. Ja, de Franse opinie is natuurlijk een ander chapiter. Maar ik ben ervan overtuigd dat daar binnenkort in goede harmonie over gesproken zal kunnen worden. Ja, u kijkt daar een beetje geheimzinnig bij. Hm? Maar we hebben gehoord dat u daar persoonlijk ook iets aan kan gaan doen. Het goed tegen licht, merk ik. Meestal wel, ja. Maar hoe persoonlijk kunt u er iets aan gaan doen? Tja, nou ja, ik ben bijzonder verheugd om te kunnen zeggen dat ik vanmiddag gevraagd ben voor een positie binnen de Europese Raad. Ik zal dan functioneren als een soort reizend ambassadeur en zal me voornamelijk bezighouden met de internationale drugsproblematiek. Grote uitdaging die... Ook daarom, omdat ik de afgelopen jaren in ons eigen land met deze problematiek al enige ervaring heb opgedaan en die me erg te harte gaat. En ik heb bijzonder plezier om die nu internationaal te mogen uitbreiden, moet zo maar zeggen. Alsjeblieft, het hoogste niveau. Okay. Hey. Dit is het hoogste niveau. Ik kan het niet veranderen. Ik stond achter jullie. Ja, toen kon je niet anders. Voor jou. Gaan jullie mee? Gaan borrel halen. Een ontzettende vieze smaak in mijn bek. Dat is een heel goed idee. Het is wel duidelijk dat je nu procureur-generaal wordt. Ja, maar ik weet niet zeker of ik op die plek wil zitten. Het is een beetje besmet. Daar heb jij nogal moeite mee. Soms, Ruud, heel soms heb ik het gevoel dat je een heel verkeerd idee over me hebt. Ik ga ook een borrel halen. Wat is er? Lisa. Ze was niet meer in het ziekenhuis. Jullie hebben geen afscheid genomen? Nee. Is maar goed ook. We hadden een valse start. Komt het nooit meer goed. Wat is dat voor band? De videoband van de deal. Dus ze had hem toch? Ze denkt dat Jeremy Cornwell hier misschien op staat. Daar hebben we wat aan. Daar kunnen we wat mee. Schrijft ze nog iets over jullie? Niks. Dat ze in Amerika is. En dat ze daar blijft. En dat is alles. Wat denk je van een stoeltje op de boot en een beetje dom over het water staren? Met z'n tweeën. Oké. Okay. Wil jij nog wel doorgaan nu we de band hebben? Maar waarom niet? We zouden hem in het water kunnen gooien. Of verbranden. Niemand die er wakker van ligt, bedoel je? Zomaar een wild idee. Weet je wat er voortdurend door mijn hoofd spookt? De bunker en de woorden van Koops. Voordat de unit zich ermee bemoeide, wie had er toen last van die deal? Niemand. Hij heeft gelijk. Je weet niet wat je naar boven haalt. Nu ook weer niet met die videoband. Dus? Ik weet het niet. Even helemaal niks, denk ik. Van het leven genieten. Dat zou je ook moeten doen. Lijkt me een heel goed idee.